Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joert weer mij in gast hier rond de tafel. En dat is een muzikant die al heel lang mij draait. Slagwerker van beroep, zou ik hem wel nemen. Hij zit onder oren in groepen als Orkest Magazine, de Midnight Swingers, Timbre en het Friesland Combo. En daar zetten we mij uiteindelijk trouwens. Prachtige opname vonden we nog op het internet. Ik had door Henk de Jong. Mooi dat het er is, want het is een echte veteraan in hart en ieren. Welkom, hoe is het eigenlijk bij jou, Henk? En bij mij prima, Willem. Kon het beter. Is de tijd wat trok aan met de corona? Ik zag me wel even snijden, maar net lang. Dat zit een bijverhaaltje aan. Ik zit ook nog in het bestuur van de Marine Club hier in het noorden. De VVAM. En daar wie je over verstaan. En dan moest ik een militaire begrafenis voor leiden. En had ik mariniers dus bestellen en alle dingen meer. En toen moest ik bij de familie komen te praten. En er bleek in de familie dat er iemand dus besmet weer. En zo kreeg ik het ook in lichtere mate gelukkig. Ja, dat weer op de vreet. En de zaterdag weer ik net helemaal fris. En de sneeuw zag ik zo net. Dan had ik met een ambulance van Hoezo hellen. En dat heb ik ga daar nooit in een ambulance zetten. Maar in ieder geval... Toen moest ik daar 6 dagen in het MCL wezen. En toen moest ik me naar het veen gaan. Ik zei, wat moet ik het veen van? Ja, nou ja, je moet meer zuurstof hebben. Ik zei, ja, maar leven man. Ik zei, ik ren het weer. Ik ren al 3 dagen zonder zuurstof. Ik vlieg hier de gang op, ik ging naar de douche. Oh ja, zei hij. Ik zei, ja. Oh, hij zei, er is mij niks bekend. Ja, ik zei, daar kan ik niks aan doen. Ik zei, maar wat wil je dan? Zei je. Ik zei, maar net dat fijn. Oh, wat wil je dan? Nou, ik zeg, ik ga naar huis. Ik zeg, maar mijn vrouw is echt net goed. En mijn vrouw is heel invalide. Die zit met de voeten en de knibbels. Die zit al 4 uur hier op operatie te wachten. En nou ja, ik zeg, maar van huis. Nou ja, maar hoe komt hij dan thuis? Nou, ik zeg, dan bel ik de vliegbaas en dan komen ze mij een busje. Ik zeg, ik kan net aan een helder bellen. En dat doorzetten, want de helder prikt toch terug naar de vliegbaas. Nou ja, goed. Nou, zou je dat gebeurt. Ja, correct. En aardig van hersteld? Ik heb nergens les meer van hoorn. Ik weer thuis en ik weer de orde. Vreemd, hè? Ja, en mazzel dus. Ja, ik zeg in het veen, maar ik heb veen, dan mag ik tijd regelen aan het zuurstof. Nee, maar dat weer met wat de ziekte betreft, dat weer, nou ja, het weer een weekje. Maar nou kan ik letter een militaire arts in. Die koekt nog van de Zuiderkruis van vroeger, van de marine. Die zit direct op de MCL. En die kwam het zien. Ik zei, dan moet je mij eens vertellen van hoe dat nou kan. Hij zei, je hebben vroeger tropenspuiten gewoon. Hij zei, dan bleef altijd punt van het lief zitten. Hij zei, best ik wel erg grieperig weg. Ik zei, nee. Hij zei, dan komt daar terug. Oké, ja. Ja, ik zei, dat moet je alleen maar weten. Ja, wondermiddel, zat hij er. Nou, we kregen, ik weet dan best, we kregen er toen in de tijd voor... We zullen ons ook weer opsturen naar Indië toe. Naar Soling en Biak. Nieuw-Guinea. En daar ben ik mooi voor wijkuieren. Maar toen kregen we zo'n spuiten. 4 met een pistooltje boven in de arm. En 1 onder in de arm. En op over de arm tak ik niet in. Dat weer zo'n spuiten. Dat weer tropenspuiten. Zo. Ja, en dan ronden ze een week lang met dikke jarmtakken. Nou ja. Maar dat, daar is terugkomen, zei er. Nou ja, dan mogen we dat maar lopen. Ja, gloei voor het
Dat is het werk. Ja, je bent pensionaris, je zit in de 70. Zit ik er voor maar even bij. Maar marine, hè? Dus altijd... Ja, Hoe ja. ga je in de marine het zien, hè? Ik heb bij het Korps Mariniersbest. Ik ben opgekomen in Doorn. En ja, dat voelde me een beetje... Oh, maar dat moest voor een dienst, hè? Dienstplichtig. En toen ik 40, ik helemaal... Ja, ik ging wel in Greensbink West op de muziekscholen bij Martin Vijver. Dat weer dus uit de tijd van als tamboer zijnde. En toen moest ik het wat meer ontleden, omdat ik dus met die jongens in een rock'n'roll toestand kwam. Nou ja, dan moest ik wat meer leren en wist wat nieuwsgierig. Dus toen kreeg ik een leraar van mijn oud-leraar, Martin Vijver. Die kwam uit Leeuwarden, maar die ging naar Greens. Nou ja, en toen later kon ik naar de NPA, Martin Vijver. En toen kreeg ik les van een Tsjech, een Dutch-Tsjech. Maar die was echt fantastisch goed. Maar die man die zie ik vol met foefkes. Foefkes in de tellerij, hè, voor speciale vreemde maten. En wat me dus erg interesseerde in die tijd... dat was net een foxtrotje te slaan als drummer. Maar echt net een walsje. Dat kon automatisch wel. Hè, dat was meer wat commercieel. Maar ik vond die vreemde ritmes echt mooi. Dus zoals samba, bossa nova en dat soort spul. En dan ging dan meer een beetje de jazzy kant op. Hè? Nou ja, van alle markten en wat thuis, maar ze bereikt niet. Wat voor jazzmuzikanten noemer spelen je hem dan? Van Dave Brubeck. Dave Brubeck hier. Toen in die tijd weer Rita Reis met Desafinado en Bossa Nova en dat soort spul. Weet je wel? En dat sloeg ik bij het publiek echt wel in. Ja, net bij het alle publiek, maar ja, ik zie toen praten bij Jan in een taverne. En dan heeft alweer middenstanders en die vinden gek op dat muziek. Hè? Die vinden gek op dat muziek. En we zien, ik ga toen ook nog een eer of zo'n met timbre spelen. Dat is een band uit Greens. En onder John Verzetten, dat weer de impresariaat uit Amsterdam. En toen kwamen we weer in vrij muzieke nachtclubs terug. Die graag dat soort muziek houden. Hè? Daar hield ze van. En dan is de meeste nachtclubs dat weer dan van 10 tot 1. En dan is pauze tot je op het waar. En dan moest van wat waar tot 4 uur trouwbatsen. Dan kwam dus de middenstand binnen. Hè? Eerst de gewone mensen, dan later... Ja, dat weer in die tijd, dat weet nog zo. In Amsterdam en Rotterdam. We zijn in Nijmegen geweest, in de ambassadeur. We zijn in Greens geweest, in de CSA. Al weer op maandbasis. En dat was fijne muziek toen. Ja, correct. En dat was krek. Nou ja, dat lijkt me geweldig. Dat vond ik geweldig. Maar ja, toen kwam ik later maar weer een orenbands. Want ja, dan was wel concessies doen, want dan was er van eten vanzelf. Nou ja, dan zie je het weer op een... wat eigenlijk wel gezellig weer zo hier en daar. Op het warm, maar je merkt het. Ja, correct. Ja. Ja, de beruchte dwarfsfeesten. Ja. Even naar jouw jeugd. Jij komt uit Ljouwert, waar ben je opgegroeid? Ik ben hier opgegroeid, ja. Heid mem muzikaal? Mijn heid dat we Johannes de Jong. Hanke neemt ze. En Hanke die kon wel knap accordeon spelen. Accordeon. Ja. En Hanke die weer dus scheiden van huis mem. En dat gebeurde wel vaker met muziekman. Maar ik hier dan echt wel de neiging om als jonkje zijn een accordeontje te pakken. Want ik kwam vaak in Holland bij mijn mooike. En daar werden dus lui uit Hongarije, die kant, als borlui. En die hier een Weense mook. Dat wie een liedje accordeontje met zo'n twaarrijerke, wist wel. En daar kon ik af en toe wel eens op spelen. Maar ik deed dat gewoon uit mijn eigen. Om een liedje rond te krijgen. Maar daar zie je geen hele noten op. Dus dat moest altijd een beetje spekken. Maar dat ging toch wel leuk. En toen zei een van de boorvrouw... Nou, maar de Shandy-liedje, jongen, met accordeontje van... Het is hem de holle uitsneden. Toen zei u mijn van... En nou is dat ding del en nou hak ik mijn nacht. Mocht dus net meer. Zo kwaad om mijn bocht, hè? Ja. Ja. Nou. En toen kwam in Steve Heid letter. Die is hier bij de
tamboers bij de politiekorps. En nou ja, wat die deed, dat deed ik ook nog. Dan maskers en dit en dat. Dat de meeste maskers. En ik had van Sjoerd van de Geest. Die zie je op kantoor op politiebureau. En die weer instructeur van verschillende tamboerkorpsen in Ljouwert. Nou ja, die heeft dan wat les van hoorn op tamboer als jonkjes zijnde. En toen hadden we bij ons genoegen, hadden we nog wat dingen. En we hebben bij Solidair hebben dingen. En toen ben ik bij de jongens gekomen met de rock'n'roll tent. En dat weer met Harry Tops fanclub in Ljouwert. Nou, die hebben alweer verschillende bands uit Ljouwert. Maar die speelde voor de Harry Tops fanclub. En Harry Tops, die wie de jonger die toen de wedstrijd won had in de beurs. En Harry Tops die... Wedstrijd? Ja, dat weer een zangwedstrijd had hier toen in die tijd. The Voice of Holland, maar dan, Maar dan in, van de jaren ja, maar dan, 60, 70, waar hebben we het hoor? 60 jaren. Ja. En, Maar tamboer wie dus eigenlijk per ongeluk, ben je dat het zien hoor? nee, dat we al het ongemak wat toevallig ter plekke kwam. Zo was het misschien. En we gaan lekker wel geprobeerd, vroeg op school met vakanties en zo. Dan ronden we met een trommeltje op schoolplein met de band achter u aan. Met Pieter Groot er ook nog bij. Ja, Pieter Groot bij mijn boorman en dan deden we dat een keer. Ja, en wel aardig, Pieter de Groot had het interview en het stukskreun in het boek waar deze Riegen onderdeel van is. Ja. Rock'n'roll in Friesland. Ik ben al leek door de radio. Jij Henk de Jong praten over tamboer. Lisse Zuid, wat is dat voor instrument voor jou? Je had er verschillende maten en grutten en noten en tonen in. Hoe zit dat daar? Of weet er ook in je ding, in je standaard? Eigenlijk wel in je standaard, maar dat is een finesse voor mij. Want ik ben als linkshandige geboren. En als dat één keer mij krijgt van die hem. En op een natuurlijke wijze in de holle of in het lief praktisch. In die tijd was het nou wel vaak proberen om te leren. Hadden ze dat bij hem ook nog proberen net? Ze hebben mezelf gewoon vastgebonden aan de bank in Zwolle. Zie dat een soort horrorverhaal uit de boekjes wij, maar dat bestaat dus echt. Dat is werkelijk weer. En dat weer gewoon met dit slag touw. En dan bonden we zo die linker en dan moest proberen te schreeuwen. Maar dat een hel best. Ja, maar op laatste woord wol. Alleen dat is bepaalde facetten, daar steeds van, ik moet even dit of even dat. En dan komt de linkerkant toch weer voor, weet je wel? Ja. Nou, en dat is hetzelfde met mijn muziekinstrument. Als tamboer bent, dan begin je wel een rug te slaan. Als stilstaat is er niks aan de hand. Maar als je dan rennen mast, dan is die arm je pas op een linkervoet. Dus dan begint rechts te slaan en dan begint links met de poort vooruit te rennen. En nu draait de boel om, want nu zit het achter het slagwerk en nu is de eerste tel op een rechterpoort. En de tweede tel op een hi-hat op een linkerpoort. Ja, kijk. Nou, en dan wist al wat er gebeurt. De boel in het is. Ja, dat succes is, dat accordeert net met de rest vaak, hè? Dat heb ik verschrikkelijk van. Of je maar een compleet orkest bij wijze van spreken met alleen een linkshandigen had. Dat ken ik nog, maar. Ja. Nou, dan kan je het slagwerk echt links del zetten. Ja. Dan kan je het tegen links del zetten. Maar ja, uit die tijd dat het van school dat zo moest, dan zei het van, nou ja, wat er nou een Noorlied, wie wint er over de jermtaak of vers van een band. Maar ja, dat kwam van heuger af vanzelf. Hè? Dat, je moest rechts leren, links, dat mocht niet. Dat was hier een vloek. Nou. Hoe zoals die zelf, als een muzikant, als een tamboerspeler of toch wel een slagwerker of drummer? Ja, slagwerker, drummer, dat is, ja. Je kan haar zeggen, dan zei het een drummer, dan wordt het een slagwerker. De slagwerker doet ook wel wat meer instrumenten. Hè? Die had ook nog wat vibrafoon en dit en dat. Of pauken. Maar ik ben meer drummer, tamboer. Samen Ja, correct. Ik had het zelf maar wat verbasterd. Nee, maar zo viel het voor jezelf, hè? Dat bedoel ik meer van mezelf. Ja. Dus er zijn mensen die zeggen van, wat ik wel ik heb bepaalde dingen, ben ik minder technisch op het drumstel. En dat, maar ik heb technische man hakjet
die wel een poepje kon, maar die swingde voor geen meter. Er zit geen swingen, geen swongen, weet je wel. En uiteindelijk gaat het om het ritme, toch? Nou, ik zei altijd zo, en dat had mijn heid altijd gezegd, zie je. Van dan was je aan het denken, als de mensen in de cel zitten en die knikken met de kopjes, dan zit het ritme erin. Ja. En als de mensen in de cel zitten en die hebben de hand tegen bij elkaar, dan best een lood. Zo simpel is het. Zal leren welke keer we wat. Nee, Ja. prachtig dan. Tamboer, maar dan de rock'n'roll. Wat wie de eerste band eigenlijk? Wie de rock'n'roll band? Ja, dat heb je een rock'n'roll band. Dan heb je van Litse Jan, zei je wel, Jan de Wit. Die het nog les verstaan, jammer genoeg. Maar Jan de Wit van de Lap Wins. En dat jij eigenlijk Lap Wings te heten. Oh. De jonger, dat wie Johnny Kiewit. Dus een lapwing is een kiewit. Maar ze hadden dat, om uit te spreken in de stad, hadden ze gewoon gezegd van lapwins. Nou, op jullie ouders, zonder G erin. Maar eigenlijk win je hem de lippen. De lippen, ja. Fantastisch. Zonder aaien. Maar in ieder geval, Dat waard verbasteren. dat werd verbaasd. Maar dat wie dus shadow-spultje, rock'n'roll, Bill Haley en neem maar op. Covers. Covers, ja. Correct. En dan win je hem eigenlijk zo'n soort van, ik zeg maar een combo inderdaad bij de midden staan en op mooie feestjes spelen. Dat wie vooral de business? Ja, ik wil hier en daar op een merkenwol, gaan we die in Jensenwol en Grauw en Prutte. Maar een Ljouwert, hè, dat weet dan heel wat als de vast te spelen. Oh, heer jongen, dat weet je al heel wat. Dat weet maar om 10 uur is dat klaar. En hoe het pas om 4 uur voort. Nou, zou ik ook dat doen? Mooi in het pak of net? Want hier je een soort dresscode? Ja, mooi van die mooie rode jasjes hier man. Ja, dat wel. En gewoon langs strikje, ja, weer altijd wel netjes, ja? En zit u toen al bij de marine, de mariniers? Nee, dat ben je heel bij. Dan was het recht in dat ik zie bij Martin Vijver in Greens. En hoe kom ik nou in Greens? Omdat ik van mijn stiefheid die moest zeggen van, dan was typograaf worden, jongen. Want die hier een speeltje van kartonmachines en dit en dat. En die kwam overal. En die zei, dan was het maar op een drukkerij. Nou ja, drukkerij. Ik wist niet eens wat het was. Maar in ieder geval toen had er afpraten met Jongbloeddrukkerij, de Bibeldrukkerij. In de Grote Sjerkstraat. Nou ja, en toen werd ik aangenomen. Nou, dan moest ik daar naar Greens, naar Schwallen. Dat wie dus werkje, trouw de week en 1 dag in de week naar Schwallen. Een leerlingstelsel bijvoorbeeld. Nou ja, en dat bevoel me eigenlijk net. Dat na 4 uur, van de laatste 4 uur, van de tweede week mooi naar Martin Vijver te kropen. Daarachter met 10 toren in Greens. En omdat ik toch in Greens weer, op die typografenscholen, dat kon dan hetzelfde mooi. Maar ik zit meer op een muziekschool dan dat ik daar in die typografenschool zie. Ik ga mijn diploma wel gewoon, de typografenschool, maar ik ben die verder nooit geweest. Maar toen moest ik in Sjenst. Dus ik ben een gebroken man wat betreft de papieren van de scholen. Van de muziekscholen. Dan kwam ik het door, kwam ik terug en bij de mariniers. Nou ja, dan is dat die gymnastiekerijen toestand, dat is net zo makkelijk, dat is aardig sfeer. Maar toen jij ik jongens, de tamboers en de pijpers en de fluitjes. En toen dacht ik, maak me eens een machine. En dan ben ik tegen een Perion West, of in de Nijmegen ben ik West. En toen zei hij me joh, van, kan je ook slaan? Ben je ook even slaan? Nou ja, dat waren die hele mooie platte tronkers hier, die koperen tronkers. En die werden hartstikke fel, jong, die dingen. Maar wel sfeer. Maar toen had ik hem een paar massa mij slaan. Hij zei tegen me van, ben je hier voor je werk of ben je hier dienstplichtig? Nou, ik zei, ik ben dienstplichtig. Hij zei, we kunnen nog wel een paar tamboers gebruiken. Nou ja, toen heb ik maar tekend. Ja. Toen ben ik daar vandoor naar Rotterdam, naar de Vergent West. Alle militaire eerbetoon, dit en dat. En met het korps oorlog hen. Alleen het nadeel wie vond ik heb een protaleerd in Sjenst, ja? Een berg. Het nadeel wie van dat ik weer eerste klas en dan kon dan in een corporaal. Maar bij de mariniers en bij de marine, dan is de rangen, die worden 1 heuger uitbetalen. Dus als het sergeant was, dan was dat major uitbetalen.
Oké. Ja, dat is heel vreemd. Ja. Maar in ieder geval, daar is in Oostiet van dat voordat het omheugelijk is in rang, dan kan we jaren worden. Ja, correct. Ja. En ik kwam in Den Helder, omdat het dichter bij jou weer. Ik kwam in Den Helder en dan kwam ik op het Zuiderkruis. En toen zeiden ze van, weer een muziekman. Want daar is nu het monster, no? Weer een muziekman. Hebben wij zo'n hampelman? Ja, en dan is die dus de officier van de politie, die zegt van, Zink, vrij van wacht. Zeiden dan, die heeft dadelijk al de schurft in. Ja. Het is met trein al achter. Ah, jongen. Maar niet, Die moest niks van muzikanten hadden dus. nee, ja, die moest die wachten indelen. En dan komt er nijn in, dan had het niks aan. Nee. Dat is eigenlijk logisch. Ja, hij kreeg zijn chins net rond. En toen hier is er echt nog, ja, dat is weer mooi. Hier is er echt nog een matrozenkapel. Hier is er echt nog. En daar werkt een marinier-major, wie daar instructeur van. En die zei van, ik kom ook wel de mensen tekort en dan moet je je omkleden. Ik zei, omkleden? Ja, Henk de Haan uit Den Helder en die kleden zich dan ook om. Want we moeten ervoor. Komen dan Zeemacht belt van dat wij voor aantreden moeten, dan moet ik met een volledig programma komen. Ja. Ik denk, omkleden. Moest ik naar de kleermaker, werd me een matrozenpakje aanmeten. Ah, nee. En dat voelde wel zo vreemd. Ja. Dat was net leuk hoor. En we kregen een vliegtuigskip op de holle, weet je wel? Een plat ding. Fantastisch. We hadden altijd van die alpine muskus. Ja. Op petten. Maar in ieder geval, toen ik daar kwam, toen wie de kapelmeester, dat wie een major. En na zo'n weer nog major. En mijn baas dat wie een groot major. Een hele grote kerel. En best een man, hè, want die had een proto van me versierd met vrije dagen. Dat speel ik over, weet je wel. En ja, die weer mij neer op zo'n achter. Weer nog hetzelfde. Ja. Dat zit er net op. En ik zie iedere keer op hetzelfde. Alleen nog ik hier het gelok van dat ik vrede mensen kon ten hoes. Kon vrede jongen spelen. Kon zaterdag spelen. Toen in de tijd sneeuws nog spelen. Nou, dus ik hier altijd nog wel procent extra verzenden de weekends. Dat ik weer een jonkje van 24 jaar, dan reed deze snotneus in een grote open kaptein. Van Ljouwert naar Den Helder en weer op een del. Stoere jongen. En dan had ik 2 marvels mee, 2 vrouwen. En ik had nog een major met die zet ik in de Ron Rieper uit. Dus dan kreeg ik erover betellen. En die vrij vervoersjongens aan mij, weet je wel. Dat vind ik Die goeie kon- Ja, weer een gouden tijd. Een gouden tijd. Even naar de rock'n'roll. De lapwinst, de liepen. Ja. Grappig verhaal trouwens. Ja. Dit. Wat kwam daarna? Want je had eigenlijk altijd wel in bands, combo's, celskip spelen. Hè? Ja, ik heb... Daarna kwam Henk Tinge. Henk Tinge was de trombonist van de Midnight Swingers. En die moest een drummer broeken en een gitarist van Jan, die speelde gitarist. Ik ga met Litsie Jan. Toen, de Leffens die hielden toen op. Vanwege dat Harry Tops, die had een eigen bedrijf in het zuiden van het land. En Klaas Kramer, die is hier in Nijmegen, hier naar Kalten speeltje. En daar ben ik jongens 4 in trouw vanzelf. Maar toen leidde wat de 4 van elkaar wij. En toen hebben we zelf weer wij zocht. Nou ja, en toen ben wij bij de Midnight Swingers komen. En, Ik hoorde muziek op dat stuit, of eigenlijk hetzelfde. Dat weer al gewoon ballroom. Ballroom. Ballroommuziek. Foxtrotje, walsje, Engelse walsje, weet je wel? Ja, dat wie. En waar speel je hem dan? Want dan komt het in zaal te horen, werd vaak echtperen en Harmoniebal en schaafbal en snits en op grotere plekken voor feestjongen. Zou maar zo zijn. de Madonna's worden, Maar letterlijk. dongens weer, ja, dongens met Jezus en zo. Dat weet toen nog wel een protte. En toen ben we later ertussen terug op een eiland. Heb ik nog wat zitten op Ameland bij Hotel Hofker. Maar voornamelijk Friesland. Voornamelijk Friesland, ja. Alleen ik ga toen mijn timbre wat verderop zit. Hè, maar die werd een beetje jazzy-achtig combo. Ben we trouwens wel heel Nederland geweest. Hè, dat naar Rotterdam wel alles op maandbasis. En toen hebben we horen muziek. Toen we in die tijd, dat is even een sprongetje. Maar in die tijd heerste de Peddlers, Engelse trio.
Hoe heet dat? De Peddlers. De Peddlers. Ja. Hammondorgel. En daar zijn allemaal bekende nummers. Allemaal opnieuw beschreven met al je tempowisselingen erin. En dat sloeg in die nachtclub als een boom, jong. Als een boom. En Gerard die kon dat Cockney Engels mooi nadoen. En die speelde hier in Hammondorgel. Zo'n mooi zwaar ding. 12 van de grote Leslie's erop. Ja, dat hebben we succes mee gehad. Op een gegeven moment hoe dat net meer, dan hield dat al aardig wat op, op maandbasis. Dat trok de titel, dat verhoren. Maar ik ben van de Midnight Singing had ik nog met EWCN, daartussen toch met Peter Kotta en Anneke Douwman nog wat in. Zouden even in de vakantietitel met scootjesielen en zo. Wie dat dan Anneke Dame solo, dat je hem haar begeleiden of wie dat mij ik maar een soort combo? Ze zong en Peter die zie vaker mij dat toen. En welke periode hadden we het nou dan? Nou, naar de Midnight Swingers. Tot naar de Midnight Swingers en dan kregen we John Bus. John Bus, dat wie precies hetzelfde werk, alleen nog vol extremer. Daar zie je hele buizing bij en wel een mooiere nummers. Echt Ilse Lens, jongen, in die tijd en dat soort spul. Nou ja, daar waren succes mee. Maar in ieder geval... Ik wil met Anneke Douwman op paard dus. Toen al met Anneke Douwman. Je zat er tussen terug. Net voor vers, maar er tussen terug. Nou ja, en in ieder geval... nou is Jan Bus... Dat wie... mag ik even zien? Wat wie dat wie zeker timbre, ja. En na het timbre... Je mag nog in de Bohio trio zitten, de Whisky voor. Ja, het is een enorme... Ik ken net alle acts want het is een enorme list. Bohio trio, dat weer met Eppie Visser zelf, speelde de saxofoon, speelde knap hoor. En mijn heid hangt op accordeon. Maar mijn heid die past daar letterlijk net meer op. Die kwam te let iedere keer. Die kwam met de crisis kwam er half dronken, kwam er binnen. Ja, maar ben ik maar een man alleen nog dit en dat. Die heid? Dus, ja. Het punt was namelijk... hij voelde het net als mij. Hij was gewoon mijn biologische. Maar verder zeg ik net... Want Theo Drent, die man van de kantoormachines... dat wie in feite mijn heid, want die had me grootgebracht. Ja, correct. Zo was het begin. Maar die wie mij die mem... Maar die wie mij met mem trouwt. En trouwt dat ik dus op akkoord zei met mem. En nou was het afgelopen. Maar in ieder geval... Schande, anders zie ik misschien wel een hoor instrument gewoon, ja, maar dat weet je nooit nog. Maar in ieder geval dat. Maar hoe wie in relatie met die biologische heid dus? Maar dat klinkt een beetje, dat wie een beetje oppervlakkig. Merk ik dat? Nee, maar totaal net. Had me nooit een dubbeltje betellen. Ik had daar nooit een huisje van die man hoor. Dat ben zijn er net. Dus wat krijg je dan eigenlijk een hele oren, samenwerking, hè? Maar dat is dan mij zijn man spielenworst. Nou, dat ik weer een hele leuke anekdote. Ik zie bij Kampert over voetbal te zijn. En dan staat eerst dit Appie Visser zit naast me van Bohio. En die zei tegen me van, best hou ik vrij Henk. Ik zo sa. Nou, ik zie eigenlijk een drummer. Hij zei, want ik ga oren op oren muziek. Want hij had er jeugd in die zaak. Ik ga oren op oren muziek. Want ik wil dat oudere publiek erin hebben. Ik zei, oh. Nou ja, ik zei, ik kan wel eens eventjes een weekendje bieden komen te zien. Hoe dat gaat nou? Maar zo zullen we naar het voetbal en dit en dat. Hij zei, ja, maar werk je er voor vast? Ik zei, nou, ik wil misschien wel komen, maar als er zegt voor een paar weken, doe ik het net. Ik zei, maar als er zegt, ik kom met vaste dienst. Nou... Voor een uur, ik neem maar wat. Ik zeg, dan word ik wat man. Nou, dan praten we even met Corrie. Dat wie is zijn vrouw dan. Nou, klaar. Dan ben ik er letter heen gegaan. Zit Hanke daar. Ik zeg, maar daar gaan we net over horen. En dan komt het. Ik zei, naar Theo Drent, naar mijn collegaheid. Ik zei, besluiten, dan kan ik zelf al in een week verschijnen. Ik zeg, maar één probleem. Hanke zit uit het spelen. Als ik hem in de schelen zou, dan staat hij % verschijnen kerst. Dan was dat wel de moel even jong, hè? Ja. Dat zei is. Nou, en zou je dan komen dat ik daar dan spelen. Maar op laatst gingen er wij, Hanke, want dat kon net meer. Je verstierde de boel dit en dat, maar je weer een bul van
accordeonist. En hij speelde ik alles, Bach en alles speelde hij erop. En hij had een groot succes altijd op de Sneens. Want daar had mijn vrouw van. Daar had de directie van V&D. Die kwam er al en die vroeg al die operettennummers en die speelden die er al. Dat vond ik prachtig mooi. Mop populair dus. En ik vond het net een kwartje. Ik heb wat jazz, ballroom, dat Ja. soort sfeer. Echt swingmuziek, hè? Ja. Ja. Ik wil rock and roll en de beat in, of toch wel meer ballroom en jazz. Nou, Dus. rock'n'roll kwam er wel tussen, toch? Ja, maar ik heb die voorkeur luidt meer bij de jazz dus. Toch? Nou Of ja, niet? wat meer in de swing. Maar ja, rock'n'roll vind ik ook mooi, hè? Dat doe ik nou wel eens met de jongens, hè? Ik zit nou met de jongens van Jan de Wit. Dan hebben we dat neemt. Wat is dat voor groep? Nou, dat is gewoon... als die foto nou juist met die hoeden op en zo, dat is aardig wat droeg. Waar zit het erin? Bailey zit erin. Bailey van Ven zit erin. En Auke Boersma zit erin. Een beul van de gitarist. En een bassist. En dat is Hubertus. Hubertus de Jonge op bas. Die had nog zo'nzelfde basgitaar wat de Beatles vroeger hielden. Zo'n vioolmodeltje. Ja. Ja, Nou, vioolgitaar, gitaarviool, hoe nemen ze dat dingen? Een beetje apart lood zit erin. Maar wij repeteren elke woensdag in Haarlem. En daar repeteren we het hele hier. En omdat we daar gratis repeteren, dan spelen we daar een jontje voor het dorp. Ah, mooi. Dat doen we dat. En wat speel je hem dan van noemers? Ja, van rock. Oude rock. Oude rock. Oude rock. Waar is het dan hoor? Nou, dan ga ik het door van Bill Haley zijn eerste nummers. En daar zat nou helemaal geen echo op een microfoon. Weet je wel? En we hebben ook nog... wat voor nummers hebben we? Nou kan ik net zo gauw weer opkomen. Maar in ieder geval, we hebben ook nog een nummers. Dus hoe weer dat echo weer? Nou, als het jazz naar wist het wel. Dan had het met de leppens, had het voor de dikkie, had het jazz spelen. En de eerste paar noten en dan zit dat helemaal weer in die. Weet je wel? Ja, het is wel opslaan, maar ja, je moet het even vinden. Hè? Het moet even, de sleutel moet even om en dan gaat het vanzelf weer. Nou? Toen was ik in het Friesland combo spelen. Ja, kijk, we spelen dat weer. Complete commercie. Complete commercie. Dat is weer alleen nog maar feest en feest en feest. Hè? En dat weer plekken binnen, dat kan ik leren net. Dan smeten ze bladen met bierroerde instrumenten. En dan zit het vankje, zit de spelen mee. Dat waren al onder de plastic zakken. Nou? Wie ik net wend. Maar, ja, goed. Maar wat dien je dan? Wat gewoon de kroegen niet of zo wat heen? Ja, de kroegen niet. En alles. Ze pakken natuurlijk alles. Ja. Alles wat muziek houden moest, dat gewoon in Friesland komen beginnen. Nou? En dat weet ik eigenlijk net wend. Ik weet net luxe werk. Ja, bij timbre weer het mooiste werk. Vond ik. Waarom? Omdat het meer lei. En omdat het in zaken kwam, dan denk je bij jezelf van... Hoe is het mogelijk dat ik hier zit te spelen in zo'n zaak? En wat voor zaken hast het dan? Luxe. Heel luxe. Heel luxe. De jongere jongens. De jongere jongens. Met plus en met marmer en witte volle. En wat speel je hem daar dan? Ook datzelfde van de peddlers en dat soort spul. Ik weet nog een leuke anekdote. Er komt een vrouw in Nijmegen... bij de ambassadeurs die we te spelen. En Wim was Wim Roeting. Dat was een Grenslander. En dat was een beul van de saxofonist. Wim had toen ook nog nummers geschreven... in de begintijd, want hij kwam uit Italië bij... van de Trostjongens. Weet je wel, de Trostjongens. Had hij eigenlijk geschreven... maar de jongen die het toen later oornam... die kon net eerst best blazen... die kon met de eer, hè? Weet je wel, hoe heet het weer? Met die blonde krultjes van de Tros. Maar in ieder geval, om even verder te gaan... die vrouw die komt dan... meneer, kan u voor mij ook take 5 spelen? Dan moet u goed luisteren, zei hij. We hebben take 5 al gespeeld... en in principe speel ik dat geen... tweede keer meer op zijn Grunnings, hè? Dan zat ze hem aan te kijken. Dan zei ze van... Of kan hij dat niet spelen?
En toen zeggen we naar Ruus... Moet u het luisteren... Als u het mij het aanstoot... dan moet u hier de zaal... Niet de zaak... Moet u hier de zaal maar verlaten. Zei hij. Ja. Mag ik u wat vragen? Zei hij tegen mijn andere collega. Komt hij misschien uit Groningen? Toen zei hij... Hoezo? Kerst we dat aan horen? Weet je wel? Dat soort dingen, hè? Maar hij met die twaalf keer 2 keer 5 of net? Of hem te belitten? Ik weet het net. Zolang het alleen... Nee. Maar wie tamber van de groepen... die als het weer omsjost... best het meeste plezier mee gewoon hast? Ja. En dat kwam door de muziek, de muzikanten neem ik aan. Ja, nou de soort muziek. Eigenlijk toch het soort muziek. Kon ook heel best met die jongens. En de jongens die tilden niet over bepaalde dingen heen. Hè. Daar zei ze van, verrek, wat zullen ze daar nou mee bedoelen? Want er is net verder komen, maar Safir natuurlijk. Hij had wel een aardig wat binnenslingerd, maar op het muzikaal gebied. Maar ja, dan zei ze van, dan is het zo, zo en zo. En dit gaat zo en zo en zo. Ja, mooi, dan ben je terug. Weet je wel? En toen weer net een speeltje van, nou, dan rest hij maar. Ja. Ja. En dat vond ik altijd het mooiste. En ik heb zelf toen, na die tijd, heb ik, ik denk in het begin maar voor mezelf. Heb ik André Münster optrommeld, een goede gitarist. Jan Verhaag, dwarsfluit, saxofoon. Bouke Huisman, Hammondorgel. En Anneke Dauma. Magazine. Dat wie de groep Magazine. Dat weer de groep Magazine. En toen hadden we het, omdat het echt natuurlijk heel erg commercieel was, toen hadden we haast alle grote feestjes om. TOG in die tijd. Harmonie. 2 jaar Harmonie, Zaal en Schaaf. En de provincies in. En in het begin, toen ik er nog bij kwam, hebben we ook nog wel op in de rock toestand hebben zitten. Daar konden we ook wel, want de jongens konden dat alle rocknummers nog wel, hè? Wat die, nou, ik covers neem ik om, maar Anneke dan? Ja, maar Anneke is zelf ook nog wat gevoelige nummers, hè, voor de echt oud-Friese mensen. Wist nog welke? Ja, het Oudershoes Het Aldershoes. en dat soort spul, hè? Ja. Nou ja, het Zimburg, de jongens van de Wit, Jan de Wit, spelen toch mij. En ik ben wel actief met Lammy Bruins, hè? Nou, ik zou vertellen, Hubertus, de bassist, die speelde bij Lammy Bruins. En toen zeiden we van, mes luisteren Henk, Lammy speelt met Henk die. Maar die man, die had een tact houden. En die had zijn arm, die wil net meer zo. En die kan ik niet meer slaan. Zus toch niet eens helpen willen? Ik zei, ja, wel, word ik met de man. Maar dan maar even bij wat Lambier, man die had een fotografiezaak, hè. En daarachter repeteerden ze dan altijd. Nou ja, ik zei, ik zei dat... maar we waren eens een keer hennen. Toen hier ze een wienfeestje in Leuk in de Harmonie. Ja, kost ook wienprul en zo. En toen hebben we daar een paar keer in Veen hebben repeteren zo. Nou, en dat ging best. Even lekker swingen, en dat vonden ze wel best. En van crescendo naar decrescendo, wat heel belangrijk is. Vooral met die nummers van haar. Hè, daar leidt ze echt een gevoel in. Nou, dat moet je aanvoelen. Dan mag je net recht uit recht aan, maar in ieder geval, dat ging best. En toen zei Lammy van, als ik je nodig heb, dan... ik heb nou ook nog wel andere samenstellingen, maar als ik je nodig heb, kan ik dan beroep op je doen. Je bellen maar. Nou? Het is belangrijk voor jou, muziek op dit stuit, best in de 70, dat is spelers, dat is meidorst. Ja, ik ben blij dat ik zo ver nog hen ben dat ik het nog doen kan. Het nou mag ik wel bij zeggen dat de snelheid, die gaat er wel wat uit. Hè? Het is krijg een oude motor die begint te rekenen. Weet je wel dat? Maar vroeger het ritmegevoel door de jaren heen, of bloedt dat hetzelfde? Nee, het ritmegevoel bloedt. Ja. De snelheid van tempo en dit en dat. Ze kunnen alle fratsen eruit halen, maar ze kunnen mij niet eruit slaan. Je slaat gewoon het tempo deur. Met alle facetten erbij natuurlijk.
Maar Harry Tosti is heel enkel, komt hij nou wel eens hier naar boven, als we hier in Heim of in andere plekken met de jongens van de Wit zitten te spelen. En dan is het nummers van de Shadows of van Billy Holly, weet je wel. Nou ja, en dat vindt hij dan ook wel mooi. Daardoor dat misschien omdat Harry dan in de zaal zit. Nou, en dan zei hij, ja, het tempo kan wel een beetje vlugger van al die nummers. Ja, ik zeg maar, we hebben dit nou zo in één keer weer opgenomen. Vroeger deden we het wel vlugger, maar vroeger dansen ze ook vlugger. Ik zeg maar, als het nou vlugger speelt, dan ben de nummers zomaar al rond. Ik zeg, want dan ben maar kwatte stukjes. Nou, dan moet het verdubbelen. Ja, Mooi hoor. ja, is toch zo. Even over we beginnen alleen over de tamboer en met drumstel en alles. Waar spelen ze het liefst op? Ik speel het liefste nou gewoon op slagwerk. Ja, hè? Ja. Ja. En had je favoriet instrument erbij? Materiaal was Brooks? Ja, nou, ik ga mijn hele leven heb ik op Premier zitten. Dat is wel een favoriet merk van jullie ook, hè? Ja, maar Premier had ook de klank, vooral de snaar, een mooie warme klank was met stokken op slaankast en was met brusjes op slaankast. Ja. Ik heb ook nog een hele dure Ludwig, die kostte toen in Goen, dit al 1900. Alleen als een snaken. En als dat zei van, voor op brusjes is het te scherp en te stijl. Dan zit, als ik dat hier broeken zo, dan zit de man te draaien aan de knoppen. Ja, correct. Snap je? Om het heegdruut te hellen. Op het Het is te scherp. Ja, een blikkenluid. Maar de Ludwig, dat is een hartstikke duur en perfect. Maar net een snaar voor alle soorten muziek net. En dat heeft met Premier wel. Ik ben begonnen bij de Lapwins vroeger op Sonor. En nu heb ik weer een Sonor. En de Sonor is directer qua lood. En het is ook wat korter qua lood. En dat is in de 60 jaren nek. Want ik heb zelf nog op natuurvelden geslagen. Daar moest ik voor een jongen in Schaaf spelen. En dan heb ik natuurvelden op. En met dit waar, en dan werd het zacht, hè. Ja. Dan bracht ik het slaaprek midden al naar Schaaf. Dan zette ik daar in de hoek, waar de piesjuffrouw altijd zie, bij de verwarming. Om alleen nog die velden met de temperaturen. Dat is een Of ze ontstemmen? nou, dat kreeg ik goed op een kersen slaan. Ja. Vond ik geen lood uit. Nee, dat is, Nou? dat is een weerde handdoek. Gewoon Ja. ja. Mooi verhaal trouwens, lees ik in het artikel, in het boek. Over de apparatuur en die materiaalsprutsen. Dat bij het opruimen van het hoes van die mem. Er kan toch een wat rekening zien van een bekken. Ja, dat klopt. Dat klopt. Om even het eind, ja, je bent er nog en je speelt je nog, maar bedoel even mij het nou en het begin Ja. bij elkaar te verbinden. Ik zie het toen in Sjenst. En toen zei Jan de Wit, zei, dan heeft het een rotbekken. Ik zei, nee, dat is geen rotbekken. Daar ga je hem een keer in de sneeuw, ga je hem een keer de auto mee uitschet. Omdat je een versie hebt. Ja, serieus? Ja. Tjoh. Want hier heb ik een scherpbieren en ja, een bult te snijden. En dan kwamen ze uit de sneek weg en dan huppakee. Daar is dat oude diekje nog. En daar reed op een plank al, reed met witte planken reed al. En dan lijkt zo'n bult te stuur snijden. En hier is zo'n Fiatje 400, weet je wel. En dan weer in één keer zuster om die hennen. Bof, zo in zo'n kluten. Ja. Nou ja, dan maar een keer scout niks, dan maar met bekken scheppen. Nou, dan had ik een nieuwe bekken gekocht bij Tichelaar. Ja, ik lees het. En, Dat wie een dure jongen. ja, ik zei met luisteren, ik zei, dat kan ik net betellen in één keer. En ik zei, dat doen we dat zo. Mooi. Ja. Dus ik joeg uit een helder bij uw mem iedere keer bericht van, dan mag je even naar Tegelaar in en even betalen. Dus die, elke keer als uw mem 4 of 6 of zo'n tientje betellen, dan plakte hier een bonsje erop, mijn handtekeningen getrouwd ook. Vind je het net mooi? En ik zei vertellen, en uw mem kwam op verstonden en bezoeken de rommel de bol op. Ja, jongen, de leider, hè? Bontje. Ja, Ja. de leider. En dat van de vrouw die, toen hij nog zo'n liet jonkje wie, wel kleer wie, maar dat getik. Ja, nou ja, als je wist wat het is. Ik ben zelf wegscheiden West. Maar ik heb zelf een dochter en een zoon.
Mijn dochter die doet niks meer in de muziek, maar mijn zoon wel. Die zit in Tressiek. Arnold, de jongt. Met Frans. En die kregen vroeger van Goorske, van Friesland, kreeg ik pianoles. Koos erbij jongen, pianoles. Ik ging een piano gekocht. Versterker, erbij kocht. En ik heb... als ze dan weekend bij mij weer, dan kon ze dat mooi te lessen doen. Dat hij weer zo opraad met Goorske. Nou... En dat is prachtig. En toen op een gegeven moment toen zei men echt van... Nou, en zo wordt net in de muziek en dit en dat. Want hij zit al in de muziek en dan krijgt het wel, hè. Dat kwaad op mijn bochten. Mooi. Maar toen Arnold begon te jongen... Die toen met een bandje begon te jongen... de Ventus heet hij toen, hè. Die begon te jongen. En dat is toen waarom weer met Frans ook. En Tressiek hier begon... Was zitten Faro in de zeel... Dezelfde mensen die zeiden van... dat hoeft net in de muziek en dit, maar ze zitten varen in de zeel. Raar is dat, hè? Ja. Ja, bloedmeeske werk, hè? Raar is dat. Hier met oorsdien, als je hem weer op nee doen kon, of denk je hem, ik heb een prachtig mooie muzikale, carrière is altijd zo'n zwierwoord, maar je hebt een prachtig avontuur, maar je met het hele lang spelen, je hebt een ongelooflijk mooie groepjes zitten, je zet het direct nog in. Mooie lijst, zo, zoals er mij plezier bron. Ja, ik had er wel eens over nagedacht. En toen dacht ik bij mezelf, het moest eigenlijk zo wezen. Op wat voor manier dan ik. Ik ga continu altijd in de muziek zitten. Ja. En ik weet mensen die afgestudeerd binnen en alles en dit en dat. Die hebben dat nooit gehoord. Als iemand zei van, maar luister, ik ga het smoor ook, dan hadden 3 of 4 putjes in de maand gewoon. Maar ik heb al werk gewoon. En dat is net omdat ik dat ben. Maar een maand maaien had 31 dagen. Bijvoorbeeld ik 23 dagen voort. Achter me kwam er. Had je het altijd leuk vond? Voortwijzen, reizen hier. Ja. Uit die oude waar die een vertrouwde statie. Het is, nou, daar ga ik net eens. Ik weet wel wat blij dat ik weet waarom weer. Maar daar moest het van leven. En er moest wel eens wat nijskeepje of dit en dat. Maar dat reizen, dat stier net stien. Ja, dat kost. Hij is het meeste willen, jong. Dan kwamen we weer een orenband onderwijs in. En die stopte bij de benzinepomp. We maakten hem hen, hè. Dan zeiden we, neem je maat naar Francis, vlakbij. Maar je maat er 40, we maten over de dik. En dan kwam de letter wet in. En zei, wat maakten je hem hen, hè? We maten naar Francis, zeiden ze dan. Mooi toch? Ja, mooi, hè. Maar een mooi muzikaal lippenhoorn. Vind ik wel, ja. Rood passeer me gewoon. Wie het rock'n'roll? Het wie voor mij rock'n'roll, ja. En waarom viel dat als de rock'n'roll? Omdat het van begin al rock'n'roll wie. En als er zei van... we hebben nou een donskwallen. En een donskwallen ging altijd een hekel aan. Weet je waarom? Nou? Zien donsleraren. En die leren alle 10 keer de tempo's verschillend. Ja. Dat had verken net. Bij Steenbeek in de omkritten. Dat weer een hele oude wedstrijd, man. Maar ja, die hitte druk hier, al die leerlingen, dit en dat. Die hier een tempo, maar strekken, dat kost haast wel over struggelen. En had er ook nog hupjes bij. Nou, dat is al leren net meer. Die heeft zo'n pinguïnjas aan. En hier had het een sprongjongen die flappen omhoog. Weet je wel? Sorry, man. En dan moest hij goed houden, want dan zit die jongen te zien. Hè? Ja, nee. Dat heb ik 1 keer gezegd voor zelf. Nee, dat... Dan moest ik nog toneelspelen, je ook nog. Ja, hou maar op. Maar als ik ze even vertel, ja, toneels, die doen ze gewoon, nee. Maar verder met festiviteiten, ja, altijd willen gewoon. En nog steeds dus? Ja, nou nog. Als ik met de jongens speel, dan de kerst merken dat ze de langer in zit. Hè, dan gaat Auke, die zei gewoon zo, dat is dat. Dan was een derde dan. En dan komt daar, en dan zitten ze om een akkoordje te zieken. Dan ben dan de jongeren. Nee, Auke zei, er moest eens in zakken. En dan had ze hem. Nou, en zeg, oh ja. Zo, weet je wel? Maar dan ben jongens, die hebben al jaren en jaren spelen, jong. En dat, met zulke jongens te bereiken is natuurlijk makkelijk, hè? Ja, prachtig. Je staat bij te stralen. Ja. In het boek wordt die vregen draagt het boek op aan overleden Friese rockers. Maar als kop Jan Verhaag, Gerard Panjer, Bouke Huisman, André Munster en Jelle Buisingstierter bedij onder. Ja. Muzikale maten die ontvallen binnen. Ja. Missenbot.
Ja, ik mis sowieso Panjer. Hier een Panjer, Hemond-organist. Daar heb ik mij in timbre zitten. Die mis ik. Een echte maat. Ja. Die wie wel vreemd. Maar de meeste muzikanten zijn vreemd. Ja. Ja, ben ik maar niet eens. Ja. Ja. Maar ja, ik heb er geweldig altijd maar spelen. En Bouke Huisman, daar heb ik zelfs nog, ben ik dan mee naar Yorkshire geweest. Daar hebben we nog een rode Scott warrel gekocht. Helemaal. Het volledige voetpedaal. Yorkshire, Engeland. Engeland. Ja, toen ben we Oorstad, van Hoek van Holland-Harwich. Had ik geloof had vergeten een sleepcabine op die boot te bestellen. Dan zien we de hele nacht tussen die schotten en de hieren in. Toe haafs, zie het voor die? Toe haafs, zulke varen met... En dan Dat neem je rock'n'roll. Ja, en dan weer stil, weet je wel? En dan ging er eens weer in je steen. Met zo'n trekzakje. En dan ging de hele kluiten weer. Oh, die jongen. Oh, Dat is fantastisch. prachtig, Ja, mooi hoor. Ja. Ja, ik ben blij dat ik dat meemaak heb. Wat prachtig. Ja. Nou, en toen kwamen we daar bij de jongen die kocht al die Amerikaanse hemmels op. Die bouwde niet om. Op de 20 stroom, maar toen is al die 110. Nou, en dan ging ze mem. Die lukte een beetje jas aan. En daar kregen we een bak thee van. Dat kost wel wat gupjes in kweken. Zo'n grote toeter van zwarte thee. Dan moesten we opdrinken en dat trok ze weer de jas aan. Dan gingen ze met de ijskar het park in. Mooi, hè? Ja, mooi. Ja. Nog steeds fit, nog steeds aan het spelen. Waarom zit op een prachtig mooi muzikaal libben. Ja. Ja. En du bent er nog wel even. Best fit, kist toch gewoon spelen dus? Ik kan gewoon spelen, jawel. Ja. Ik kan elke jongen nog wel spelen, ja. Mooi man. Ja, en ja, het enige wat ik zit nou nog in het bestuur van de marine. En daar organiseer ik dus net alleen maar echt het bestuurleden. Veteranenclub of zo? Een soort veteranenclub. Maar dit is niet alleen van mariniers. Het is echt gecombineerd. Dit is vlootmensen, die ook op de vloot zitten, en van het korps. Maar ik heb geweldig veel geleerd als tamboer zijnde bij de korpsmariniers, bij de tamboers en pijpers. Daar was Koninginnedag. En daar kreeg je overal vrij voor. Hè? En maar declareren. En taptoes in Delft in die tijd. NATO-tapto Arnhem en neem maar op, jong. Och, lieve deugd, we hebben in de regen staan voor een busje voor voorschotten. En wie dat trotten centen hennen. Weet je wat de trotten kwam? We dan weer meestal de eerste die uit de cirkel kwamen uit Delft. En dan hebben we met een paar oren hebben we een show doen. En dan na de show dan gingen we afmarcheren achter die hele opgebouwde tribunes. En hier staan weer die cafékes. De lampjes half, hè. En dan kwam de instrumenten onder in de bus. En dan schoten met een gang de cafékes in. Ja, dat mag betalen je. Dat mag dan logisch. Dat de heren en de officieren, alle die trotten zijn hennen. En zie je een rietje bij zo'n green busje. Nou, met voorschotten. Dus dat was die officieren en manschappen trommen krijgen. Boezield. Ja, mooi, hè? Ja, prachtig hoor. Meer muzikant dan marinier, mag ik het zelf wel zeggen? Ja, eigenlijk wel. Eigenlijk wel, ja. Ja. Ik ben blij dat ik bij de marine op zo'n manier gekomen ben. Ik kreeg redelijk betellen. Dat wel. Maar ik moest toch de financiën wat opnemen dat ik weekend vrij weer, dat ik gewoon met de jongens spelen kon. Hè? Dat goed een paar mensen de mensen weer om te wijzen. Dus, en als ik dan zei van nou, Sinterklaasfeest op Ameland, ik neem maar wat. Maar ik 3 dagen naar het hotel bij Hofker. Dan zei ze van, zei ik bij de onderofficier van politie, ik zei ik wil graag 3 dagen. Geen, je hebt toch vrij en dit. En nou, dan kom ik naar mijn baas. De grootmajoor. Ik zei, dan kijk ik op je verschijnen. Ik zei, ik val voor iedereen in. Ik help iedereen. Dan is dat vrij 2 dagen vrij. Ik zei, nou ken het net. Hij zei, door wie niet? Ik zei, door over zijn ogen net. Het doet hij door. Hij zei, stempelen. Zei hij tegen die majoor. Klets. Hij zei, veel plezier. Speel je. Prachtig. Ja. Dat geluk heb ik altijd gewoon, hè? Dat geluk heb ik altijd gewoon. Mooi. Dank u wel. Dit is Noordewien.